De kikkerstelling van deze week is: technologie maakt jongeren lui. Wat vind jij daarvan? Wat vind ik daarvan? Nou, ik vind wel dat de kinderen veel te veel zelf achter de computer zitten en te veel met hun telefoons de hele tijd zitten. Ik vind dat er wel eens wat mag gebeuren om ze naar buiten te brengen en zo. Maar denkt u ook dat het ze lui maakt doordat ze de hele dag achter de computer zitten en zo? Ja, dat denk ik wel, want veel minder kinderen die sporten ook en zo. Door dat, denk ik, te veel computerspelletjes. De voordeel. En er zijn toch ook voordelen? Ja, net zoals de computerspelletjes heb je ook wel sociale dingen. Zoals mensen die praten wel met elkaar door zo'n microfoontje en zo. Dus daar zie ik wel de voordelen aan. Maar ja, voor de rest. Ik denk dat er wel iets van waar is. En hoezo dan? Ik ga over vroeger praten. Vroeger zag je kinderen allemaal spelen op straat en spelletjes doen en weet ik veel allemaal. En ja, dat is niet meer, want iedereen zit met een telefoon of met een laptop of een tablet of weet ik veel allemaal. Ze doen gewoon niks meer. Er zit niet meer zoveel in. Maar het heeft toch ook voordelen? Ja, soms. Voor naar school gaan kan het voordeel nemen, of gewoon thuis. Nee. De kikkerstelling van deze week is: technologie maakt jongeren lui. Wat vind jij daarvan? Ik ben het er wel mee eens, want jongeren gaan steeds meer achter een computertje zitten en achter een PlayStation. En die gaan minder voetballen en sporten, dus dat is wel slechter. Want het heeft toch ook voordelen? Ja, technologische ontwikkeling is natuurlijk steeds belangrijker. Maar ze moeten wel een beetje fit blijven, dat ze niet dik worden. Een beetje sport is ook altijd goed. Nou, ze worden niet echt, ik vind niet dat ze lui zijn. Want ze zijn sociaal toch wel met elkaar constant bezig. Maar het heeft toch ook nadelen? Nou ja, het nadeel is dat bijvoorbeeld heel veel jongeren thuis zitten in plaats van dat ze buiten bezig zijn. Dat is een nadeel. Dus ze sporten minder en ja, ze worden dikker, dus dat is een nadeel.